Spanning. Nu vandaag zo kwijt, je tegen gaan lucht toe vandaag. Het is ochtend nu. Baie lekker. Maar dan wat ik nou wil doen is, we niet te kwijt, je tegen zo daar lucht toe. Zit er zo'n beetje. Dis is vir punt iPhone, wil jy uitbel? Ek stres my nou mos toe. Wat wil je niet maken? Ek wil jy uitbel. Als het. Hoe kom maar nu? Kom je pakken nou?